Dus de imam gaat de shahada doen en wat hij gaat zeggen, er is een zuster die jullie gaat begeleiden. Dus woord voor woord, dat is de shahada-uitspraak, begint de eerste zuster en dan de tweede zuster. En als het klaar is, zeggen wij sunnah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. En dan elkaar feliciteren. En ik zeg bij deze van harte welkom in het geloof van Allah en de islam. En mogen Allah subhanahu wa ta'ala jullie stabiliteit en istiqama geven. Dat Allah subhanahu wa ta'ala tevreden met jullie is. En dat Allah subhanahu wa ta'ala jullie gelukkig zal laten leven. Zodat jullie inshallah zo in de dunya en de akhirah gaan overtuigen. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. Elke zaterdag een programma samengesteld voor de jongeren, inshallah vanaf 14 en 15 jaar en ouder. Hier in de moskee, elke zaterdagmiddag het programma volgt nog inshallah ta'ala in het Nederlands, zodat we inshallah ta'ala gaan werken op onze kennis. Dus wat we de imam hebben gehoord, deze geloof is naar ons toe niet zomaar overgekomen, met heel veel moeite. En om dat te bereiken, moeten wij ook kennis nemen van ons geloof. Vandaar inshallah vanaf september wordt de les gegeven. En het tweede punt is de bekering, daar ga ik zo over praten inshallah. الإعلان الأول إخوتي في الله الآباء وأمهات الشباب. دخلت طلب على أن الآباء وأمهات الشباب والدروس والمربيات. كل مرة كيكون إن شاء الله بداية من شهر 9 غيكون كل يوم السبت دروس للشباب من 14 15 فوق. لأن الأولى الصغار ما غيسمعوش. 14 15 فوق شهر 9 إن شاء الله. فنحرضوا الشباب ديالنا إن شاء الله تعالى باش نفهمهم في دين الله سبحانه وتعالى. بالنسبه للإمام جزاه الله خير، هذا الدين وصل الينا بجهد، فعلى الاقل باش الاولاد ديالنا ياخذوا هذا الفكر وهذا الهم ضروري تكون عندهم معرفه بدينهم وبالتالي كيف يضحي لشيء يجهله. فلهذا اخوتي بالله شهر 9 نحاولوا نحرضوا الشباب باش يحضروا ان شاء الله. والان عندنا جوج ديال الاخوات غيدخلوا في الاسلام ان شاء الله يعلموا الشهاده ديالهم لواحد الوقت كيما جوج ناس تاع الفولونتيا. اي voor de bekering van de zusters. Naar de zusters zo gericht. Wij zullen zeggen, gefeliciteerd. Dit is het teken dat Allah subhanahu wa ta'ala van jullie houdt en het beste voor jullie wil. Want als Allah subhanahu wa ta'ala het beste met jou wil als mens, Allah subhanahu wa ta'ala dat jou kennis maken van hem, van Allah jalaluhu, dat hij degene die ons geschapen heeft en uiteindelijk zullen wij terugkeren tot hem. Alleen dit is erg belangrijk voor de zusters als herinnering. Erg belangrijke intentie hier. Waarvoor bekering? En de intentie is een heel cruciale punt in de islam. Dat de persoon bekeert omwille van Allah subhanahu wa ta'ala. Dat er geen andere dingen in het verhaal van alleen maar omwille van Allah subhanahu wa ta'ala. Dat op het moment dat de intentie helemaal zuiver is, dan zal de persoon volledig door Allah geïnspireerd worden. En dan zal hij Allah leren kennen. En dan uiteindelijk zal hij een gelukkig leven tegemoet gaan en Yawm al-Qiyamah met een beloning in het paradijs. Om te weten dus, even als inleiding, we praten over 5 zaken van de islam, de shahada die jullie nu gaan doen, en daarna volgt het gebed, dat is een heel belangrijk praktiserend deel van het geloof, want islam staat uit een theoretische en een praktische kant. Dat betekent na de getuigenis shahada, is de praktijk kant een belang erin, of een noodzaak erin. Namelijk begint bij het gebed, daarna krijgen we zakat, de almoezen, daar heb je ongetwijfeld over gelezen, het vasten en het bedevaart voor degene die het aankan. Dus daarover zullen jullie meer over horen. En daarnaast is ook belangrijk de fundamenten van iman. Geloven we in Allah subhanahu wa ta'ala, wa billahi,
Dus in Allah subhanahu wa ta'ala, in zijn engelen, in zijn boeken, in zijn profeten, en dat er nog een leven na de dood is, en in het lot. Dus dat de persoon leeft naar degene wat Allah subhanahu wa ta'ala voor bestemd heeft. Het is erg belangrijk om dat even als inleiding. En daarnaast voor de zusters ook, werk aan je kennis. Erg belangrijk, wanneer je bekeert, werk aan je kennis. En de kennisbron is de moskee. Dat zeg ik bij deze. Dus niet internet als kennisbron nemen, maar de moskee. En dan zijn die ook van harte welkom. Wekelijks zijn zusters in de moskee actief. Om inshallah ta'ala bij te leren wat je verwacht wordt als moslim. فلهذا إخوتي في الله كما قلت الآن قبل قليل نحاول نجتمع على الشباب ديالنا يعني زاد الشكوات كثر هذا الشباب ديالنا الآن يعمل رغبة في العلم كيدخل الإنترنت كيبقى يجتهد اللي مهم يا إخوتي في الله نربطوا الشباب ديالنا بالمساجد هذه هي الفكرة عندنا بيت الله الحرام وفي العالم الإسلامي المساجد هذا النور ينتشر إلى المساجد وأي واحد يمشي للمسجد باش يلبس النور ديالو يدخل البيت ديالو فلهذا عملنا المسجد وعندنا الإمام غالبا وجزاكم الله كل خير والآن إن شاء الله نديروا الشهادة فخر أوفقوا الشهادة إن الله إن شاء الله أنا الإمام أوفق وجزاكم الله